Dan wil ik vragen, kiesbewust lokaal, mevrouw Akkermans. Dank u wel, voorzitter. De omgevingsvisie heeft geleid tot 138 zienswijzes, meer dan 40 amendementen en er komen er nog een paar aan. En een groeiende onrust in de samenleving. Niet alleen bewoners maken zich zorgen, ook ondernemers, maatschappelijke organisaties en professionals luiden de noodklok, in ieder geval bij kiesbewust lokaal. Dit plan leeft, maar niet op de manier die wij wensen. De mooie plannen, die wij er echt wel in zien staan, worden overschaduwd door de minder mooie plannen. Zoals het autoluw maken van de binnenstad op een manier waarvan de ondernemers en inwoners niet alleen in de media, maar ook bij ons persoonlijk hun verhaal hebben verteld. Het mooie buitengebied aan de rand van Zutphen, de Revelhorst geschikt maken voor bedrijven. U heeft de interruptie van de ChristenUnie, de heer Van Dijken. Voorzitter, dank u wel. Ik hoor de KBL praten over plannen, maar wij hebben het hier toch over een omgevingsvisie. Dat klopt, voorzitter, dat wij over de visie hebben, maar we weten ook dat de mobiliteitsplan er al ligt en andere alle plannen. En we weten ook dat deze visie plannen worden. Dus ik wil ook wel zeggen dat we met allerlei visies bezig zijn. Alleen iedereen weet dat visies plannen worden en in visies staan ideeën. Dus ik kan ook zeggen dat het overschaduwd wordt door minder mooie ideeën als dat de heer Van Dijken betaamt bij deze. Dat roept een interruptie op bij D66, de heer Sommer. Ja, sprekend over ideeën. We hadden het net natuurlijk al kort over de autoluw binnenstad. En ik hoor kiesbewust lokaal zeggen van benaderd, gedachtenvorming. Tegelijkertijd hebben we ook al gezamenlijk al een jarenlang proces erop zitten. Is er een kaderstellende notitie unaniem aangenomen door de Raad in 2023. En vraag ik me daarin met name af van wat is er nu specifiek op dit onderwerp dan veranderd voor kiesbewust lokaal ten opzichte van het verleden. Mevrouw Akkermans. Voorzitter, ik denk op dat stuk sowieso de participatie en daar kom ik ook verder in mijn betoog op terug. Dus als u daar de tijd voor wil nemen, heel graag. Even kijken waar ik gebleven ben. Het mooie buitengebied van de rand van Zutphen, de Revelhorst geschikt maken voor bedrijven. Van koers veranderen moet je durven. Juist ook als het in je coalitieakkoord staat. Deze visie leeft, maar het wringt. Omdat het ook botst. Omdat het te veel aan het papier is blijven kleven en te weinig bij de praktijk van de mensen in de stad. En ik denk dat dat het grootste probleem is. Dat we ons grote zorgen maken over mobiliteit, over leefbaarheid. Over participatie, over rechtszekerheid. Over het ontbreken van samenhang. Daarom doen wij nu dit betoog en niet pas in de Raad. Omdat wij de inwoners, ondernemers en maatschappelijke organisaties serieus willen nemen. Omdat we het gesprek met de samenleving niet meer kunnen blijven overslaan. En omdat een visie die zoveel bijsturing nodig heeft, nog niet rijp is voor vaststelling. Kiesbewust Lokaal heeft op 9 april direct een reeks amendementen ingediend nadat er een heleboel inwoners ingesproken hadden en van hun spreekrecht gebruik hebben gemaakt. Onze amendementen staan duidelijk op de website met toelichting en wij nemen daar nu niet de tijd voor, omdat wij andere belangrijke zaken willen bespreken. De moties en amendementen zijn ingediend vanuit de overtuiging dat deze visie stevig bijgestuurd moet worden. Wij hebben daarvoor ook alle woordvoerders uitgenodigd, actief, en we zijn heel blij dat we het gesprek hebben gevoerd en dat er enkele amendementen en moties samengevoegd zijn. We waren ook samen niet om de tegenstellingen te zoeken, maar juist om de verbinding en de samenwerking mogelijk te maken. Want ja, 138 zienswijzes en 40 amendementen, wij gaan daar niet blind mee om. Ze zijn duidelijk, maar we zullen ze niet allemaal steunen. Ze staan namelijk allemaal, welke partijen ze ook in hebben gediend, vol met zorgen uit de samenleving. De meeste zienswijzes zijn enkel ter kennisneming aangenomen, terwijl de zorgen groot zijn. En het lijkt of die koers wordt doorgezet alsof er niets aan de hand is. Terwijl we juist geloven dat deze visie alleen sterker wordt als we de signalen, de zienswijzen en de inbreng van alle fracties benutten en van alle inwoners. Dus wij horen graag van het college of ze straks in de uitvoering uiteindelijk toch veel van dat soort zienswijzes en inbreng gaan verwerken in de daadwerkelijke plannen.
Dan nu over onderwerpen die wij heel belangrijk vinden. Participatie. Het is een gemiste kans op vertrouwen. De gemeente claimt in deze visie dat die tot stand is gekomen met de samenleving. Maar de hoeveelheid zienswijzes, amendementen vertelt een ander verhaal. Bewoners ervaren dat ze te weinig geluisterd wordt, dat hun inbreng onvoldoende herkenbaar is teruggekomen in de eindvisie. Wij willen het college vragen welke leerpunten trekt het college uit het grote aantal amendementen zienswijzen en wat gaan ze voor de toekomst hiermee doen. U heeft de interruptie van de heer Siemens van Burgerbelang. Gaat u gang. Dank u wel. Ik hoor nu steeds dat er heel veel amendementen ingediend zijn. En ja, het is de manier hoe amendementen tot stand komen. Want uit onze fractie, ja, je legt je oor te luisteren bij het publiek en bij de omgeving. En dan ga je kijken welke plannen zijn ingediend en hoe kunnen we dat aanpassen. Een amendement is geen disqualificatie van dit geheel. En daarom in uw eerdere interrupties gaf u aan, voorzitter, in de eerdere interrupties gaf de fractievoorzitter aan dat zij tegen dit gehele omgevingsvisie zou stemmen. Dan stem je ook tegen alle amendementen. Dan stem je ook tegen alles wat in de afgelopen maanden ja, toch met publiek en met uw eigen partij en met uw achterban en met alle achterbannen tot stand is gekomen. Gaat u dan uw punt hierin herzien? Want het is op zich op één enkel punt deze hele omgevingsvisie gijzelen. Dat lijkt mij niet handig. Ik probeer het hoor, voorzitter, echt. Een vraag, hè? Ja, nee, dit is de vraag. De vraag is inderdaad of u dan wel in gaat stemmen met de omgevingsvisie. Of dat u het op één enkel punt eindeloos uit gaat stellen. Ja, dank u wel. Mevrouw Akkermans. Voorzitter, dat is een hele mooie vraag van Burgerbelang. Dat kan ik nu niet antwoorden, want ik moet oordelen zoals die er nu ligt. En de amendementen die er liggen, dat zijn een toevoeging. En dat zijn soms ook pleisters die geplakt moeten worden voor onze inwoners, om te hopen dat de visie iets meer bijgeschaafd wordt. En ik zal eerst moeten weten wat de uitslag gaat worden en hoe iedereen erover denkt over onze amendementen. Of ze dat überhaupt gaan doen, want worden onze amendementen niet aangenomen, nou dan zal ik inderdaad nee zeggen. U heeft een vervolginterruptie van de heer Siemens. Gaat u gang. Moeten daarvoor alle amendementen aangenomen worden die de partij indient? Dat is even de vraag. Wij zien op enkele amendementen een overlap, dus daar zullen we met onze fractie over gaan praten na deze oordeelsvormende vergadering. Ja, dank u wel. Vervolgt uw betoog. Wij hebben een kritische vragen. De eerste, ik kijk heel even college aan of ze de eerste hebben gehoord. Ja, dank u wel. Wij willen ook weten wat participatie nu eigenlijk betekent voor het college. Is dat meedenken of is dat meebeslissen? En voor ons is het antwoord meedenken of meebeslissen voldoende. Hoeft niet uitgebreid. Het is het een of het ander. Autoluw binnenstad. Voor wie blijft het centrum nu bereikbaar? De keuze voor een autoluw binnenstad klinkt groen en toekomstgericht. Maar het roept ook zorgen op voor de toegankelijkheid voor mensen met een beperking. Met een mobiele beperking. Ouderen, zorgverleners die op tijd bij hun cliënten moeten zijn. Het verdwijnen van 300 parkeerplaatsen zonder concreet alternatief dreigt de binnenstad ontoegankelijk te maken voor een grote groep inwoners. Wij willen ook graag weten wat er nu eigenlijk werkelijk voor die 300 parkeerplaatsen in de plaats komt. Is dat allemaal groen of heeft u daar nog andere plannen mee in de toekomst? En hoe blijft het centrum bereikbaar voor mensen met een beperking of voor ouderen? Wat betekent dit voor evenementen, zoals de kermis, zoals de markt? Als er zoveel groen op de markt komt, wat misschien niet verplaatsbaar is, kan het college aangeven dat de kermis in de huidige staat altijd op deze wijze in de binnenstad op dezelfde plek kan volstaan. De Mars als economische kern. Volgens Kiesbus Lokaal moet de Mars stevig neergezet worden als dé plek voor economische ontwikkeling. Het is voor ons gezien logisch, gezien de ruimte en ligging. We zijn van mening dat bedrijvigheid wordt geconcentreerd en niet op de vele plekken in de stad versplinterd wordt. Aan de ene kant wilt u autoluw en tegelijkertijd gaat u bedrijven door heel Zutphen verplaatsen, waardoor er meer logistieke bewegingen krijgt. Hoe duurzaam en milieubewust is dat? Kan het college uitleggen hoe dit met elkaar rijmt? Hoe wordt het centrum economisch vitaal gehouden? Hoe kan de kermis en markten blijven bestaan met al het groen en het autoluw? Want hoe komen dan de auto's van kermisexploitanten en marktkooplui bij de kraam? Gaat u ook in ons kleine stadje de ondernemers emissievrij verplichten in de toekomst? Is dat misschien de insteek? Worden ondernemers daardoor verplicht
om emissieloze vrachtwagens te gaan doen of verplicht met de stadsdistributie te werken. Wat is uw toekomstbeeld met deze visie en wie betaalt deze extra kosten voor de ondernemers? En dan de 15 minuten stad. Mooi, ideaal, maar niet voor iedereen. Ik weet dat veel mensen er tegen zijn dat iemand uit Amsterdam komt, maar ik zeg trots, ik kom uit Amsterdam. Maar ik zeg nog trotser dat ik in een stad als Zutphen woon, waar ik alles binnen 15 minuten binnen mijn bereik heb. Dat heb ik al jaren. Al jaren kan ik met de auto en met de fiets binnen 15 minuten overal komen. Zeker met een elektrische fiets bereik ik zelfs de Hoven, vanuit waar ik woon, in Leesten. De visie presenteert Zutphen als een 15 minuten stad. Een stad waarin iedereen belangrijke voorzieningen lopend of fietsend kan bereiken. En dat klinkt heel aantrekkelijk. Maar welk probleem lossen we nu eigenlijk op? Want feitelijk is Zutphen dat dus al lang. Alles ligt binnen fietsafstand. Er worden ook al stappen gezet voor veilige fietsroutes, wat Kiesbewust Lokaal enorm belangrijk vindt. Dus waarom wordt dit concept alsnog opgevoerd als vernieuwende oplossing? Kan het college uitleggen welke concrete knelpunten hiermee worden aangepakt? Bovendien miskent deze benadering de realiteit van vele inwoners. Ouderen, mensen met een fysieke beperking, jonge gezinnen of mensen die werken buiten de stad, op weg naar huis nog snel een boodschap willen doen. Voor hen betekent dit beleid eerst de auto naar huis brengen, dan terug naar de stad, met als resultaat meer tijdverlies, meer verkeer en juist minder levendigheid in het centrum. En in plaats van spontane sociale ontmoetingen tijdens het winkelen ontstaat er een systeem waarin gemak en contact wordt vervangen door logistieke overwegingen. Het ideaal van de 15 minuten stad mag geen dogma worden. Mobiliteitsbeleid moet uitnodigend zijn en niet beperkend. Wij vinden dat mobiliteitsvrijheid een recht is. Niet iedereen kan of wil fietsen of lopen en dat hoeft ook niet. Duurzaam beleid moet rekening houden met verschillen in levenstijd, gezondheid en levensfase. En wij willen voorkomen dat iedereen straks vanuit huis iets gaat bestellen, waardoor er weer busjes door de stad gaan rijden, waardoor er weer meer mensen met auto's gaan en het autoluw in de binnenstad gegarandeerd is en de buitenwijken volstaan met vrachtauto's en busjes. Dan de Revelhorst. Van maakindustrie naar een opvangcentrum. Een koerswijziging zonder visie. In de omgevingsvisie wordt het bedrijventerrein Revelhorst 4 gepositioneerd als locatie voor maakindustrie. U heeft de interruptie van de heer Siemens. Burgerbelang, gaat uw gang. Ik laat hem er gewoon in zitten. Dat is veel makkelijker. Wat zit er op dat terrein? 2 gevangenissen. En even kijken, kunnen we het ziekenhuis erbij rekenen? Er zit een zonnepark, de maakindustrie, er zit een tankstation. Er komt volgens mij nog een tankstation. Er is weinig maakindustrie daar, dus wil u het wel een beetje bij de feiten houden? Er is in een gevangenis het grootste oppervlak dat er nu Wilt u via de voorzitter spreken en uw vraag nog even stellen? Wat is ik vraag om een correctie, dus het is geen maakindustrie. Het spijt me. Mevrouw Akkermans. Voorzitter, ik ben zo blij dat Burgerbelang dit weet. En misschien dat we even de visie opnieuw gaan lezen. Maar er staat heel nadrukkelijk in dat de voorkeur van het college is om van de Revelhorst 4 een maakindustrie te blijven. En daar heb ik het over. Het is er nu niet, maar het gaat er wel komen, want het staat letterlijk in het stuk. Vandaar dat ik dat benoem. Mag ik het publiek nogmaals verzoeken om niet te applaudisseren? Dank u wel. De heer Siemens heeft een vervolginterruptie. Kunt u dat even uitstellen? Ik verwacht zo dadelijk applaus van mijzelf. Nee, we gaan geen applaus oproepen. Ik merk dat we toe zijn aan pauze. Mag ik vragen aan mevrouw Akkermans of uw betoog al halverwege is? Nee, ik vraag wel toch inderdaad als interruptie dat mevrouw bij de feiten blijft. Want we hebben het dan over Revelhorst 4. En dat is trouwens ook een flink deel inderdaad waar toch amendementen op komen, waar iedereen het over heeft, dat er een uitbreiding zou komen. Maar waar u het nu met het dienstencentrum over heeft, is Revelhorst 1 en dat ligt tussen gevangenissen. Dus ik wil wel dat dat inderdaad bij de feiten, die verdraaiing van feiten, dat nu ook overal op social media rondgepompt wordt, dat vind ik een beetje vervelend.
Dank u wel. Mevrouw Akkermans, bent u al over de helft van uw betoog? Want we zijn... Ik ben over de helft, maar weet je, ik ga hier niet op reageren. Nee. Omdat dan komt er een discussie die we binnenkort gaan doen. En als we het gaan hebben over feiten verdraaien, dan sta ik hier vanavond om 11 uur nog. Dus laat ik dat niet doen. Vervolgt u uw betoog en dan doen we na uw betoog een korte pauze. Gaat u Oké. gang. Nou ja, de Revelhorst gaat gepositioneerd worden als locatie voor maakindustrie. Voor metaalbewerking, assemblage, machinebouw. En zulke bedrijven vragen om specifieke voorzieningen en infrastructuur. Zoals ruimte voor logistiek, vrachtverkeer en productiecapaciteit. Tegelijkertijd heeft de gemeente aangekondigd dat juist op dit terrein een dienstencentrum voor asielzoekers wordt gerealiseerd met een opvangcapaciteit van 250 mensen, kantoren voor de COA, GGD, IND, vluchtelingen en vele andere instanties. Dit is geen maakindustrie en ik zal zeker uw opmerking meenemen, meneer Siemens van Burgerbelang, om na te kijken of het wel op nummer 1 of 2 of 3. Dan heb ik mij daarin vergist en ik durf dat in ieder geval toe te geven. Maar ik vind het wel tegenstrijdig. Dit roept namelijk vragen op, want hoe rijmt dit allemaal met de beoogde industriële bestemming? Waarom staat hier niets in de visie over? Waarom is deze belangrijke koerswijziging stilzwijgend buiten het visiedocument gehouden? Want de industrie die er nu is, de gewone industrie zoals ze gevangen is namelijk dienstverlenende maatschappelijke voorziening. Kan het college mij vertellen wat wij vanaf Revelhorst 1, 2, 3 en 4, welke type voorzieningen daar allemaal geplaatst mogen worden? Dat schept voor de inwoners dan meteen een hele hoop duidelijkheid. Wij willen dus weten waarom deze ontwikkeling niet opgenomen is in de omgevingsvisie. Want dit is toch echt wel iets wat je in een visie zou plaats moeten laten vinden. Wat betekent dit voor de beschikbaarheid van bedrijventerrein voor echte maakbedrijven? Is het bedrijventerrein op papier gereserveerd voor productie, maar in de praktijk opgericht als een sociaal-maatschappelijke organisatie? Welke gevolgen heeft het dat wij dit niet in onze visie beschrijven, maar dat bedrijven nu panden aangekocht hebben de afgelopen jaar, wetende dat dit niet in onze visie stonden en vervolgens met andere zaken te maken krijgen? Hoe gaat het college dit voor ons uitleggen? Want ik kan het niet meer uitleggen aan de inwoners. Dan gaan we een ander onderwerp hebben, voorzitter. De volkstuinen. Een ontzettend mooi onderwerp. Het is een onderbelicht sociaal kapitaal, noemen wij dat. Wij hebben prachtige volkstuinen met grote sociale ecologische waarden. En in andere vergaderingen spreken wij over cultureel erfgoed. Toch komen de volkstuinen nauwelijks aan bod in de visie. En geen enkele concrete toezegging over behoud, versterking of integratie bij toekomstige ruimtelijke plannen. Wij vinden dit een gemiste kans. Volkstuinen mogen geen restgroen zijn, maar het is essentieel voor leefbaarheid, ontmoeting en zelfredzaamheid. Hun toekomst moet veiliggesteld worden, zeker in een visie tot 2040. Daarom hebben wij daar een amendement met, ik kijk heel even, mijn hoofd is zo vol, voorzitter, mijn excuses als ik niet meer weet wie ze allemaal in heeft gediend. Maar ik dacht CDA en VVD, maar ik kan ook te veel zeggen. Maar we hebben het niet alleen gedaan, laat ik daar heel duidelijk in zijn. Wij willen dat u volkstuinverenigingen en gebruikers een formele plek in beleid en besluitvorming geeft. Ook willen wij heel graag weten hoe we nou het centrum levendig houden, zonder concrete keuzes of stimulansen. Waarom ontbreekt deze visie hierop? Wij zien het niet terug. En als laatste, begraafplaats en crematorium. Wie denkt er nu eigenlijk vooruit? We hebben in deze visie de mond vol en afgelopen jaren heeft mijn collega de heer Van Dijken zoveel aandacht gevraagd voor vergrijzing. Maar vergrijzing betekent ook nog iets anders. Vreemd genoeg ontbreekt op één cruciaal punt een vooruitzicht en dat is wat er allemaal met ons gebeurt. En dat is de dood. Want ja, mensen worden ouder, maar mensen overlijden ook. En niemand in deze visie lijkt zich af te vragen, waar laten we onze doden? Waar houden we ruimte voor afscheid, voor rouw, voor rust? Een begraafplaats en crematorium vervullen een essentieel maatschappelijk en emotionele functie. Het zijn plekken van betekenis, van troost, herinnering. En ze vragen om een passende groene en rustige omgeving. Met bescherming tegen verstoring door bijvoorbeeld woningbouw of intensieve functies.
In de huidige omgevingsvisie biedt geen expliciete bescherming voor de directe omgeving van de begraafplaats en het crematorium. Er wordt niets gezegd over uitbreidingsmogelijkheden, niets over de benodigde ruimte en niets over toekomstige capaciteit, terwijl de bevolkingsgroei en vergrijzing juist tot een toenemende behoefte aan grafcapaciteit zal leiden. Waarom, college, kunt u dit beantwoorden, ontbreekt deze belangrijke maatschappelijke voorziening in deze ruimtelijke planning? Of visie, als ik het geen plan mag noemen, mijn excuus. Waarom is er geen zoekgebied aangewezen in deze visie voor toekomstige uitbreiding van begraafcapaciteit? Waarom wordt hier geen verbinding gelegd met de bredere ambities rond groen, rust en biodiversiteit? Een gemeente die serieus werk wil maken van vergrijzing, moet ook de moed hebben om vooruit te denken over de ruimte die nodig is voor het einde van het leven. Dit is niet alleen ruimtelijk, maar ook respectvol bestuur. U heeft een interruptie van de heer Logeman, GroenLinks. Gaat u gang. Ja, voorzitter. Mevrouw Akkermans van Kiesbeurs Lokaal die poneert dat er een uitbreiding nodig zou zijn van de begraafplaats op termijn. En dat dat dus ontbreekt in de omgevingsvisie. Daar kan ze gelijk in hebben, maar ik zou graag van de wethouder willen horen of dat klopt. Of er inderdaad behoefte is aan een uitbreiding. Want zoals bekend, graven worden na bepaalde tijd geruimd. En in die zin ontstaat er weer vanzelf interne ruimte. Oké, dat is eigenlijk een vraag aan de wethouder. Dat is een vraag aan de wethouder. Vooruit, die maar nemen, als hij dat toch... die nemen, heeft u ook een vraag aan mevrouw Akkermans? Niet direct, nee. Dat is inderdaad een vraag aan de wethouder. Dank u wel. Mevrouw Akkermans, vervolgt uw betoog. Dank u wel voor de toevoeging deze vraag, want het is inderdaad zo dat graven worden geruimd. Alleen op dit moment hebben we een bepaald aantal graven wat geruimd zal worden in de toekomst. En er komen zoveel doden bij dat er geen genoeg graven zijn, want anders zouden we mensen te snel moeten gaan ruimen. En ik kan u vertellen, op Kreta, waar mijn vader begraven wordt, word je na 2 jaar begraven en dus wil je niet als nabestaande. Trust me. Dus laten we daar inderdaad hopen dat het college daar vooruitstrevend in is geweest en dat dat alleen op een ander document of waar dan ook plaatsvindt. Onze slotconclusie, voorzitter. Ik zal u blij maken. Deze visie is geen eindpunt, maar een wake-up call. De omgevingsvisie laat zien wat er misgaat als beleid op papier wordt gemaakt, maar de werkelijkheid buiten beschouwing blijft. 138 zienswijzen, meer dan 40 amendementen en er komen er geloof ik nog 6 aan. Structurele participatieklachten, brede maatschappelijke onrust spreken boekdelen. Deze visie is geen gedragen toekomstbeeld, maar een waarschuwingssignaal. U heeft de interruptie van Burgerbelang. De heer Siemens. Gaat uw gang. Ja, daar gaan we weer. Zijn uw amendementen zonder participatie van burgers tot stand gekomen? Sorry, voorzitter. Zijn de amendementen zonder participatie van burgers tot stand gekomen? Onze fractie heeft gepraat met ondernemers, vooral over de binnenstadsproblematiek, over de mobiliteit. Wij leggen onze oor te luisteren. En als een omgevingsvisie iets is en hij ligt er nog, hij wordt nog geamendeerd. U als raadslid heeft er nog, mevrouw heeft als raadslid, heeft ze daar nog alle invloed op. En toch geeft ze het hier aan, het is een wake-up call of het is het begin van iets heel ergs. Nee, wij hebben nu de tijd, het is een visie, dit bespreek je met elkaar. Dit ga je alle achterbannen van alle partijen komen aan het woord. Dus ik wil inderdaad, ik vind het een raar beeld. U begon met de vraag, hè? Die was al gesteld. Of de wederom een rectificatie dat ze het gewoon intrekt en niet de hele tijd over 40 amendementen. Dat is alleen maar goed. En die 40 amendementen gaan denk ik over 20 onderwerpen, waarschijnlijk heel veel over mobiliteit. Dus er is eensgezindheid. En de omgevingsvisie heeft een 300 pagina's. Dan vind ik 40 amendementen eigenlijk nog meevallen. Dank u wel. Mevrouw Akkermans, wilt u daarop reageren? Ja hoor, voorzitter, dat kan ik. Ik ga totaal niks intrekken. Ik zou niet weten waarom ik dat moet doen. Ik denk dat iedereen, als we een beetje opletten, weten dat Kiesbewust Lokaal midden in de samenleving staat. Dat Kiesbewust Lokaal midden naar de inwoners gaan. Ik geloof dat we misschien wel 2 bijeenkomsten hebben gehad in de Revelhorst. We hebben met alle ondernemers, nou niet alle, dat is geen waarheid, dus laat ik dat niet zeggen, maar met vele ondernemers gesproken. We hebben met maatschappelijke organisaties gesproken. En natuurlijk zijn er 2 geluiden. Tuurlijk, je hebt mensen die zijn voor en je hebt mensen die zijn tegen. Maar wij zullen het woord verkondigen van de mensen die zich niet gezien en gehoord voelen. En dat benoemen we hier.
Dank u wel. U heeft een vervolginterruptie van de heer Siemens, Burgerbelang. Wilt u die verwoorden in een vraag, alstublieft? Moment. U geeft nu zelf aan hoe u zelf geparticipeerd heeft als raadslid in dit proces. En toch gaat u nog steeds van er is geen participatie. Ik vind dat een beetje vreemd. Dus dat kunt u zegt u wilde niet terugnemen en Ja, dan wilt gaat u via de voorbeelden voorzitter geven. spreken? Dus nogmaals, op basis van de laatst gesproken woorden, denk ik dat ze haar eerdere statement terug moet nemen. Oké, voorzitter, ik ga inderdaad reageren. Ik moet een visie beoordelen. Als raadslid stel ik kaders en controleer ik. Die visie, dan kijk ik naar wat er bijvoorbeeld in het coalitieakkoord, waar de partij van de heer Siemens ook mee in heeft gestemd. En daar staat duidelijk bij dat ze zorgen voor participatie, dat dat niet alleen inspraak is, maar een proces van samenwerken en meebeslissen. Ik heb dat niet teruggevonden. Ik heb namelijk heel veel klachten gehad van ondernemers die bij de bijeenkomst zijn geweest, die mij vertelden dat er 1 microfoon was en dat ze niet altijd aan het woord kwamen. Dat vind ik geen juiste participatie. En het mooie is van deze zaal dat we 11 verschillende partijen hebben en ik mag er zo over denken en ik vind het helemaal prima hoe Burgerbelang daarover denkt of een andere partij. Dat is het mooie van democratie en iedereen heeft zijn eigen achterban. Dank u wel. Dan de heer Siemens. Wilt u nog een laatste interruptie plegen? Nee, dan is het woord aan de heer Logeman, GroenLinks. Dank u wel, voorzitter. Ik heb goed geluisterd naar mevrouw Akkermans en ook vele dingen gehoord waarvan ik denk van, oh ja, daar zit wel wat in. Daar ben ik het wel mee eens. Andere dingen waar ik het niet mee eens ben, dat kan natuurlijk. Hè. Maar waar ik me wel aan erger is de houding van mevrouw Akkermans van dat alleen Kiesbus Lokaal naar mensen luistert, het woord van de inwoners behartigt, aan participatie doet en dergelijke. Ik vind dat niet terecht. We zijn hier met 11 partijen en we zijn met 11 partijen op onze eigen manier bezig om informatie binnen te halen. Ook wij luisteren naar mensen, wij hebben gesprekken aangegaan, velen. We hebben discussies gevoerd, we hebben goed gelezen en de zienswijze die ingebracht zijn. Kortom, dat morele verhaal van wij doen het beter, wij doen het op de goede manier en de andere partijen niet, andere 10 partijen, daar wil ik toch afstand van nemen. Dank u wel. Het is eigenlijk een punt van orde. Hè? Had u ook nog een vraag aan mevrouw Akkermans? Nee, dank u wel. Mevrouw Akkermans, u was aan uw conclusie toe. Ja, voorzitter, ik wil heel even toch reageren, want volgens mij, en ik ben het even aan het terugzoeken, maar ik heb mijn bril nu op, dus dat gaat niet zo handig. Ik heb juist gezegd dat alle partijen, want ik oordeel helemaal niet over geen enkele partij die hier zit, ik oordeel over een document wat het college voor mij neer heeft gelegd. Absoluut niet over andere partijen. Ik heb juist gezegd dat ik het niet altijd eens ben met alle amendementen die ingediend zijn, maar dat het wel een signaal is van de hele samenleving. Dus ik benadruk juist dat alle partijen naar aanleiding van de samenleving gereageerd hebben. En dat wij allemaal, ik heb niet in mijn eentje 40 amendementen, alsjeblieft ga je uit, alsjeblieft voorzitter, dan ben ik helemaal druk. Nee, we hebben dat samen gedaan. Het is een signaal van de raad, 40, 50 amendementen. Het is een signaal van de inwoners. En dat hebben we met z'n allen verwerkt. Dat is wat ik heb gezegd. Dus ik laat me geen woorden in de mond leggen, voorzitter, en ik neem niks terug. Dank u wel. Nee, jongens, doe dit nou niet. Doe dit nou niet. Dat is 2 keer om gevraagd. Ik waardeer het echt enorm, maar doe het alsjeblieft niet. Dank u wel, ook voor dat punt van orde. Het laatste stukje wat ik nog kwijt wil. En het spijt me als mensen het niet leuk vinden om te horen, maar dat is ons gevoel, onze richting van Kiesbewust Lokaal. Dit stuk had in onze ogen richting moeten geven. Maar in onze ogen staat het verwarring. Het is niet voor niets dat er zoveel mensen op de been zijn, dat er zoveel zienswijzen zijn ingediend en dat wij plat gemaild worden. Ik kan me niet voorstellen dat wij de enige zijn. En als ik de heer Logeman hoor, voorzitter, zijn hun ook zeker goed benaderd. Wij vinden dat het vertrouwen niet goed heeft gedaan. En als we deze visie nu vaststellen, zonder fundamentele bijstelling, dus dat betekent dat als er een amendement ingediend wordt en aangenomen, is er een kans dat we het meedoen. Maar dat moet 100% gebeuren. Want als we dat niet doen, dan kiezen we bewust voor beleidsblindheid. En dan kunnen we ons als gemeenteraad niet veroordelen. En wij staan als gemeenteraad nu op een kruispunt. Gaan wij nu bijsturen of straks de rekening betalen in rechtszaken, uitstel en verlies van vertrouwen? Luisteren is geen zwakheid, het is leiderschap. En als we echt toekomstbestendig willen zijn, dan begint het niet met plannen of visies, maar met mensen.
Zonder draagkracht is er gewoon geen visie. Zonder correctie is dit geen koers, maar een valkuil. En wij willen niet anders dan dat het college straks een geweldige visie heeft staan, zodat wij mooie plannen kunnen ontwikkelen voor deze prachtige gemeente. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel.